Ah, heel goed Jamie, keurig. Nog meer bij het scharniertje. Ja. Bij het scharniertje. Dichter bij het Ja, Maite. Maite, wij zijn er 2 minuten. Ja, maak er maar een mooie show van. Ik ben nog steeds aan het filmen, dus. En daarna met z'n allen. Super. Maar je van tijd wel op YouTube zetten. Ja. Leuk hoor. Ja, klopt. Nou. Oké, nu met Maar heb je een capuchon onder je... Ja. Doe die eens Maite! Maite, doe even die bochel uit je rug. 3, 2, 1. Goed zo. Jamie met haar. Geweldig. We moeten eigenlijk even klappen. Ja, oh.